Denk je dat de allerlaatste dinosaurus wist dat hij de laatste was toen hij doodging? Ik dacht aan later, als ik als laatste over zou blijven. Doe je mee? Want ik ben de jongste. Hey, Hoi. kan je salsa dansen? Nee? Perfect. Dan gaan we het samen leren. Tess. Sam. Mensen vonden mij vaak raar, maar Tess was nog veel raarder. Ik leid wel. Maar ik ben een man. Mijn vader is dood. Door een vulkaanuitbarsting. Moeder heeft altijd gezegd dat ik geen vader nodig heb. Hoi. Het is dik aan, hè, tussen die twee. Ik voel dat ik even alleen moet zijn. Zie je nou wel? Je kan je maar beter niet te veel aan mensen hechten. Ik moest mezelf trainen om alleen te zijn. Sorry hoor Sam, maar jij bent dus wel gek. Moet je alleenheidstraining? Wat kom je hier doen? Jou opzoeken? Ik heb je nodig. Stel je voor dat ik mijn vader nooit had gekend. Net als Tess. Spaar zoveel mogelijk herinneringen.